Hashtag CairoDGTV, your digital TV hub. Onze show was in die eerste plek established omdat ons wou gehad het, onze mensen moet deel uitmaken van die economie. Onze mensen moet deel uitmaken van wat aangaan, want ons kijkt maar voor onze mensen, man. So die ding is op een van die dag, wat belangrijk is dat ons wil zeker maken, ons employ, ons brengt onze mensen terug, ons geeft onze mensen kracht. Daar is miljoenen randen wat uitgaat uit die gemeenschap uit en niet terugkomen. Dat geld wordt niet teruggeploegd. Daar wordt niet eens een schoolschoen gekocht om te zeggen, kijk, hier is voor onze kinders iets niet. Kijk, competitie is baie streng. Het is baie moeilijk. Van nou, je moet denken, dat is twee winkels. Dat is een winkel aan mijn linkerkant, dat is een winkel aan mijn rechterkant. So ik kan ook net een zeker aantal mensen helpen. Want zodra die mensen voorbij gelopen, het labas is klaar alles gekocht. So, competitie is streng. Ik meen, als die mannen besluiten, die brood is 15 rand. Dan is die brood 15 rand. Want dat is meer. En ik meen, waar gaan jij brood kopen? Gaan jij brood kopen waar het 15 rand is, waar het 17 rand is. So, dat is maar wat ons mee moet cirkelen. Toen ons, aan die begin, toen ik mijn permit moet gaan krijgen, is daar so baie dingen waar je moet voldoen. Daar is so baie dingen wat hulle wil hê. Je moet een brandblusser hebben, zo'n plek moet goede ventilatie hebben, zo goed wat zin maakt. Maar dit wordt niet implementeerd. Mensen slapen niet van. Zodra hulle bylaws implementeren, dit stop al klaar. Dit stop al klaar. Want miljoenen gaan uit. Miljoenen gaan uit en niks komt in. Al die geld wat land uitgaan. Onmiddellijk als, ik meen, dit is een domino effect. Zodra allemaal net hulle werk doen, zodra allemaal net staan en doen soos wat hulle self moet doen, dan gaan ons niet verdere problemen hebben. Het probleem ligt bij ons. Van whether jy in een zwart gemeenschap iewers is, en whether jy in een klein gemeenschap is, en of jy was, die mensen het ons gaan filtreren. Als hulle kan besluiten, hulle gee ons gif, en gee ons gif, en dis dit, dis die einde van ons land. Die werkloosheidscijfer zal alleenlijk net afgaan. Zal alleenlijk net afgaan als ons geld kan terugploeg aan onze entrepreneurs, geld kan terugploeg aan onze gemeenschap, geld kan terugploeg om zulke kleine bezighede op te brengen.